Het is weer zaterdag, dus tijd om de week door te nemen van dag tot dag. Kijkt u mee naar een overzicht. Maandag mochten de eerste ouderen en gehandicapten weer bezoek ontvangen. Het kan nog niet meteen bij alle Zeeuwse zorginstellingen en gebeurt onder strikte voorwaarden. Maar dat mocht niet deren. Na ruim 2 maanden elkaar niet gezien te hebben, snakten cliënten en hun familie naar elkaar. Hey schattie, alles goed? We moeten me niet knuffelen, hè? Nee, hè? Na 2,5 maand ziet Veronique haar zus Els weer. Els heeft een verstandelijke beperking en woont in een complex van gehandicaptenorganisatie Tragel in Hulst. Zowel Els als Veronique zijn blij dat het weer kan. Ik heb er echt wel onder geleden, hoor. Het is een klein beetje mijn dochter, hè. Ik was 15 toen ik thuis moest blijven bij hun bakkerij. Dus ik moest op mijn 15e thuis blijven als zij geboren is. Dus ik heb ze eigenlijk van baby af helpen opvoeden. Hè. En dus aan de koffie, want er is genoeg te kletsen en te bekijken. Want in al die tijd heeft Els zich vermaakt met haar hobby puzzelen. En daarvan moet natuurlijk het resultaat geshowd worden. Ja? Oh, en dat is een huisje. Amai, ik ben wel heel blij dat je dat kunnen doen hebt. Hè? 60 kilometer verderop gaan er ook deuren beperkt open. Hier in Capelle bijvoorbeeld, van verpleeghuis Cederhof. Mattie kon er voor het eerst weer haar moeder bezoeken. Nou, heerlijk. In haar eigen appartement. Een bloemetje mee. Zelf de bloemen weer in de vaas zetten. Nog een knoopje aan een bloesje zetten. Heerlijk toch? Maar dat gaat niet zomaar, want dit verpleeghuis heeft strenge voorzorgsmaatregelen getroffen. We moeten bezoekersstromen dus geleiden. Dus elke dag hebben we nu 12 bezoekers. Die komen op een afspraak binnen. Nou, als de deur open gaat, gaan we naar de handdesinfectant. En we hebben een warmtecamera. Dus daar wordt automatisch je temperatuur gemeten. En we hebben ook aan familieleden gezegd, ja, als u koorts heeft of verhoging, mag u niet naar binnen. En dus betekent dat even in de camera kijken en als het kader rond je hoofd groen blijft, mag je naar binnen. Alle verpleeghuizen en de gehandicaptenzorg mogen vanaf vandaag hun deuren beperkt openen. Dat betekent 1 vaste bezoeker per cliënt of bewoner. En zodra er een besmetting optreedt, dan moeten die deuren weer helemaal op slot. Alle ogen zijn nu gericht op de overheid in de hoop dat vanaf 15 juni die bezoekregeling verder verruimd kan worden. Het rapport van speciaal adviseur Bernard Wientjes over de compensatie voor de marinierskazerne laat langer op zich wachten. Een afspraak op het ministerie van Binnenlandse Zaken op maandag is met 2 weken uitgesteld. En dus komt het rapport ook later. Eerder liet Wientjes juist weten haast te willen maken met het Zeeuwse verlanglijstje, omdat in de herfst de campagnes beginnen voor de Tweede Kamerverkiezingen en de aandacht voor Zeeland dat misschien zou verslappen. Het blijkt overigens niet voor het eerst te zijn dat Zeeland een militair bouwwerk misloopt. Sterker nog, op dezelfde plek in Vlissingen als waar de marinierskazerne zou komen, is eerder geprobeerd om een fort te bouwen. Maar ook dat liep toen op niets uit. De restanten van kustfort De Ruiter liggen vlakbij de Vlissingse buitenhaven. De bouw van het fort startte in 1914, maar het werd nooit voltooid. Nou, gedurende natuurlijk de Eerste Wereldoorlog was er natuurlijk heel veel gebrek aan bouwmaterialen. Dus verschillende keren is ook zeg maar, de bouw stilgelegd van een gebrek aan materialen. En uiteindelijk is na de Eerste Wereldoorlog heeft men ook gezegd, we kappen er definitief mee. Het fort dat nooit afkwam ligt naast het terrein waar de marinierskazerne had moeten komen. En er zijn meer overeenkomsten. De naam, De Ruiter, en de compensatie die Zeeland ook 100 jaar geleden wilde hebben van het Rijk. Met name de gemeentes Rittem en Vlissingen waren best teleurgesteld dat dit project niet doorging. Men had heel veel moeite gedaan, ook met die onteigeningen. Dus men was best ontevreden. Er is ook toen ook een soort bescheiden lobby gekomen richting Den Haag. En daar is uiteindelijk weinig tot niks terecht van gekomen. Het wordt nog vreemder. Onder de restanten van Fort De Ruiter liggen fundamenten van een fort dat Napoleon wilde bouwen en dat ook nooit is afgemaakt. Napoleon had zeg maar, voor Vlissingen en omgeving hele ambitieuze plannen om dit een geweldige sterke marinehaven te maken. Dus ook daar zijn de ambitieuze defensieplannen nooit tot volledig wasdom gekomen. Een hoop historische mislukkingen op rij. Maar wat kunnen we daar nu mee? Misschien dat dit toch een soort slechte aura heerst op deze locatie. Maar wat we hiervan kunnen leren is, laat dit geen werkelijkheid worden voor de geprojecteerde marinierskazerne hierachter. We moeten echt gewoon zorgen dat hier compensatie komt en dat dit niet het beeld gaat worden van
defensieprojecten genaamd De Ruiter. Ja, want als die lobby mislukt, dan kun je echt de geschiedenis 1 op 1 herhalen. Dan kan je inderdaad de geschiedenis op 1 op 1 herhalen. Een geflopt defensieproject De Ruiter zonder compensatie. Die plek is gewoon verdoemd hier. Een slechte aura, ik zei het al. Het hangcultuur mosselseizoen is weer van start gegaan. En ook dat ging anders dan anders. Normaal is dat een heel circus. Worden bekende Nederlanders en Belgen opgetrommeld. Maar door de coronacrisis hield de mosselsector het sober. Normaal zou de Kotter bij de start van het seizoen van de hangcultuurmosselen vol staan met journalisten uit binnen- en buitenland. Maar door het coronavirus geldt ook hier de 1,5 meter regel. De mosseloogst is vroeg dit jaar. Het voorjaar is ontzettend mooi geweest van het weer. Normaal gesproken zijn ze ook al goed, maar meestal begin juni. Maar nu van het jaar zijn ze uitzonderlijk vroeg, omdat het eind mei al is. Maar een klein deel van de mosselmarkt bestaat uit hangcultuur. De mosselen van de bodem hebben het zwaar deze jaren. Schuimoog en stormen zorgden voor minder mosselen en slechtere prijzen. Misschien levert dat mogelijkheden op voor de hangcultuurmosselen. Dat denk ik niet, want de bodemcultuur heeft veel grotere producties dan de hangcultuur. Hangcultuur kan alleen op een beetje beschutte plaatsen en die zijn er niet zoveel. Dus we zitten rond de 5% van de totale productie in Nederland van de mosselen. Hangcultuurmosselen mogen vanaf dit jaar ook de titel biologisch dragen. De bodemcultuur is dat al langer. Mosselen zijn nu bio gecertificeerd. Wat houdt het in? Dat wil zeggen dat ze op biologische wijze gekweekt worden. Mosselen zijn van nature al biologisch eigenlijk, maar nu ook officieel zo erkend. En de mossels smaken uitstekend volgens de kenners en zijn tot kerst te koop. Maandag mogen restaurants en cafés weer voorzichtig gaan open. Velen breken zich nog het hoofd over hoe je gaat bedienen op 1,5 meter afstand. Maar bij een Chinees-Indisch restaurant in Renesse is dat geen enkel probleem. Zij hadden een vooruitziende blik, zullen we maar zeggen. Dit zijn ze. Vlak voor de coronacrisis heeft het Chinees-Indische restaurant Royal Palace in Renesse 2 robots aangeschaft. We hebben hem niet aangeschaft speciaal voor deze tijd, maar we gaan er goed gebruik van maken, laten we het zo zeggen. Hallo en welkom. Mijn vader is, geloof ik, in november vorig jaar, heeft hij ze toen besteld. Omdat hij ze zelf een levende lijf heeft gezien in China. Hij vond het eigenlijk grappig en ook omdat het gewoon heel vernieuwend is en het ook een deels werk uit handen kan nemen. Het verschepen duurde wat langer, maar ja, ze zijn wel in een soort van de juiste tijd aangekomen. Ze worden bestuurd via een tablet. Per robot hebben we een tablet. Die kunnen geprogrammeerd worden. Kunnen we knoppen programmeren zodat je op 2 kan klikken dat hij naar tafel 2 toe gaat. De robots worden straks ingezet om bestellingen aan tafels te brengen. Met personeel als dit hoef je je geen zorgen te maken over het bedienen van je gasten. Het is niet alleen per se voor ons veilig, maar ik denk ook voor de gasten die hier zitten. Geeft het natuurlijk ook een stukje veiligheid. Omdat we natuurlijk in deze gekke tijd zitten en die 1,5 meter moeten houden, is de robot de perfecte optie, denk ik. De robots nemen veel werk uit handen, maar 1 ding zal het personeel toch echt zelf moeten blijven doen. Want de afwas doen ze niet. De politie en de douane deden dinsdagmorgen in Sluiskil invallen in meerdere woningen en in een café. Volgens burgemeester Jan Loning maken invallen deel uit van een onderzoek naar een groep die in Sluiskil al heel lang in zijn greep houdt. De invallen zijn gedaan om bewijs te zoeken. Of dat ook is gevonden wil hij niet zeggen. Buurtbewoners die wij spraken zeggen dat het om drugs gaat. Zeeuwse middelbare scholen schaffen het zittenblijven niet af. Terwijl uit een enquête van de Volkskrant blijkt dat bijna 4 op de 10 scholen in Nederland dat wel doen. Wel is de verwachting dat er dit schooljaar minder leerlingen blijven zitten. Normaal gezien zijn er 3 opties. 1. Een leerling gaat naar het volgende jaar. 2. De leerling blijft zitten. Of 3. Een leerling wordt besproken als hij net niet zou overgaan. Nu worden alle leerlingen besproken die niet automatisch doorstromen naar het volgende jaar. Zo gaat het ook op het Ostrea Lyceum in Goes. Ik denk wel dat er meer leerlingen bevorderd zullen worden dan we normaal gesproken zouden zien bij ons op school. Het betekent wel dat de twijfelgevallen volgend jaar misschien in de problemen komen, omdat ze er toch nog niet klaar voor waren. Het is ook wel om die reden dat we in de onderbouwklassen wat ruimhartiger kijken dan in bijvoorbeeld een 5 VWO en een 4 HAVO, waar de leerlingen het jaar daarna examen moeten doen. Zitten blijven wordt dus niet afgeschaft op de Zeeuwse middelbare scholen. In het paasrapport had het Ostrea al aan de leerlingen laten weten of de verwachting was dat ze zouden overgaan. Dat gebruikt de school nu als basis.
Dus leerlingen die daar over waren, die blijven over. En de leerlingen die niet over waren, die geven we de kans om zich nu te herstellen. We hebben daar een soort extra lessen voor een aantal vakken. En dan krijgen ze ook extra toetsen waarmee ze cijfers kunnen ophalen en kunnen laten zien dat ze het waard zijn om over te gaan naar het volgende leerjaar. Alle Zeeuwse middelbare scholen zijn gevraagd om een reactie en overal wordt ongeveer deze lijn gevolgd. Het Lodewijk College in Terneuzen en Mondia scholengroep op Walcheren hebben nog niet gereageerd. De coronacrisis heeft voor grote achterstanden gezorgd bij de rechtbank in Middelburg. De afgelopen weken was de rechtbank zo goed als op slot. Sommige zaken konden via een videoverbinding of schriftelijk worden afgehandeld. Maar het grootste deel werd uitgesteld. En nu gaan de deuren weer geleidelijk aan open en moet de achterstand worden ingehaald. Goedemorgen, welkom bij de rechtbank. Bent u kortademig, heeft u koorts, bent u verkouden? Wie zich meldt bij de rechtbank in Middelburg wordt eerst aan een vragenvuur onderworpen. Inmiddels mogen er mondjesmaat weer mensen naar binnen. Maar dat was de afgelopen weken wel anders. En dat heeft geleid tot een grote stapel zaken die is blijven liggen. We hebben geen cijfers over wat achterstanden zijn. Wat wel duidelijk is dat strafzaken er geen behandelingen zijn geweest van goh, wat heb je gedaan en wat voor straf moet daarop komen. Daar hebben we natuurlijk wel in de afgelopen weken dat die zaken niet zijn behandeld een tekort aan behandelingen gehad. Nu fysieke zittingen langzaamaan worden hervat, is ervoor gekozen om strafzaken en familie- en jeugdzaken prioriteit te geven. Het gaat om hele grote belangen. Het gaat om wel of niet vastzitten. Het gaat om wel of niet voor je kind mogen zorgen. En als het gaat over betaalde rekeningen of niet betaalde rekeningen, dan is het soms makkelijker om dat ook op een andere manier te behandelen. Dus telefonisch of via Skype. Landelijk klonken afgelopen tijd kritische geluiden van advocaten over de gang van zaken in de rechtbank. Er kon wel erg weinig. In Zeeland is dat niet anders. Als je alle ruimtes van de rechtbank bekijkt, dan denk ik dat er iets te veel in een kramp geschoten is door de rechtbank. Dat men daar toch wat meer ruimte had mogen, misschien zelfs wel moeten en ook kunnen bieden. Dat verdient allemaal niet de schoonheidsprijs. Maar er is wel door de rechtspraak op ingezet om dat aan te passen. En dat is vanaf 11 mei gelukkig nu sterk verbeterd. Wij doen ons uiterste best om alles zo goed mogelijk te laten verlopen. Maar het blijft heel vaak lastig om iedereen de beste kans te geven. De rechtbank staat voor de grote taak om een flinke inhaalslag te maken komende tijd. En dat vraagt om creatieve oplossingen. Eén mogelijkheid is dat we gaan proberen het aantal zittingen meer uit te smeren over de dag. We kunnen niet te veel zittingen tegelijk. Nou, dan gaan we iets eerder open en iets later dicht. Verder wordt er bijvoorbeeld gekeken naar rechters die al met pensioen zijn. Zouden die misschien terug willen komen om in ieder geval een periode zaken te doen? Mensen die meer uren kunnen maken, die op dit moment parttime werken. Nou, de advocaten zijn er klaar voor. En als de rechtspraak gaat zeggen van we gaan voortaan ook zittingen doen dat het kan uitlopen tot 20:30 s'avonds, ja prima. En het zal nog een behoorlijke tijd vergen voordat de achterstand die nu is ontstaan is ingelopen. Zeeland begint steeds meer last te krijgen van de aanhoudende droogte. Het neerslagtekort in Zeeland bedraagt momenteel al 160 mm. Een record voor de tijd van het jaar. De komende weken lijkt de situatie niet te verbeteren. Boeren kampen op dit moment met een groot neerslagtekort. Maar daar heeft een loonwerker uit Aagtenkerken wat op bedacht. Hij heeft een tanker met zoet water uit het Hollands Diep laten afmeren aan de Veerse Gaddam. En rijdt het water vervolgens met tractoren en tanks naar de percelen waar het op de akkers gesproeid wordt. Zoals hier tussen Geersdijk en Wissekerken. Niet alleen de landbouw snakt naar water, ook de fruittelers houden hun hart vast. We zitten nu nog zo vroeg in het seizoen. We moeten tot september. Nou, normaliter valt er in de zomer minder water. Dus we maken ons ernstige zorgen of de vruchtgroei wel doorzet. Waterschappen, provincies en Rijkswaterstaat werken inmiddels samen om te kijken hoe er met het water moet worden omgesprongen. Het waterschap Scheldestromen kan geen maatregelen nemen om de gevolgen van de droogte te beperken. Wat ooit begon als een eenmalige samenwerking groeit gestaag uit tot een levenswerk. Kees Stoutjesdijk en Wim de Meester schrijven over de honderden verhalen van de luchtoorlog boven Zeeland tijdens de Tweede Wereldoorlog. Deel 3 over Zeeuws-Vlaanderen is nu uit. Al een paar jaar leggen Wim de Meester en Kees Stoutjesdijk stuk voor stuk de verhalen vast van de oorlog die zich boven Zeeland afspeelde van 1940 tot 1945. Per eiland
puur monnikenwerk. Ons boek staat vol met kopieën van originele documenten, met foto's, met getuigenissen, naam en toenaam. En natuurlijk de pure archiefgegevens met vermelding van de bronnen. Na Noord-Beveland en Schouwen is Zeeuws-Vlaanderen aan de beurt. Ook hier eiste de luchtoorlog zijn tol van burgers, soldaten en vliegeniers. Met soms een geluksvogel. Zoals de Amerikaan Jim Keelan. Met zijn B-17 wordt hij door de eigen vuren van een andere B-17 neergeschoten. Komt in het water voor de kust terecht. Is de enige die overleeft van zijn bemanning. Hij weet in zijn dinghy te komen, zijn bootje. Waarmee hij aan het eind van de dag nota bene nog wordt gered ook. En dan is het nog niet meer klaar. Daarna komt hij nog een keer met een B-17 in het water terecht. En dan wordt hij er zelfs nog een tweede keer gered. Dus dat is wel heel bijzonder als je op die manier heel veel mazzel hebt. Nou, als we kijken, daar staat het trafohuisje. En het vliegtuig kwam dus over de Filipijnen heen gevlogen, al heel laag. En eerst dus met zijn linkervleugel. Waar ze kunnen, nemen ze zelf een kijkje op de plekken waar het zoveelste drama zich heeft afgespeeld. Hier tussen de schuren en het woonhuis is hij neergekomen. En dat is natuurlijk een enorme winst om het verhaal zo overtuigend mogelijk te krijgen. Naast de behoefte om de luchtoorlog boven Zeeland compleet te documenteren, is er de dankbaarheid van de nabestaanden als motivatie voor de Meester en Stoutjesdijk. Dus dat als je die verhalen in beeld brengt, je ziet dat we hier er aandacht voor hebben in Nederland, waar ze ook gesneuveld zijn en vaak ook begraven liggen. Dat is voor ons een heel belangrijk doel van waarom we het doen. Naar verwachting zal over 6 jaar het laatste woord van de beide heren over de luchtoorlog boven Zeeland geschreven zijn. De openbare toiletten en toiletten op campings in Zeeland mogen per direct weer open. Dat heeft de veiligheidsregio besloten. De versoepeling geldt niet voor de douches. Die blijven dicht. Dat betekent dat toeristen die geen eigen douche hebben in hun caravan of boot nog steeds niet welkom zijn. De versoepeling is vooral bedoeld om dagjesmensen de mogelijkheid te geven toch naar de wc te kunnen. Afgelopen weekend was er vooral rond het Veersemeer overlast van mensen die in de natuur hun behoefte deden. En de Zeeuwse campings zijn overigens nog lang niet volgeboekt dit weekend. Bij de VVV merken ze dat toeristen nog een beetje huiverig zijn om te boeken. Op campings en vakantieparken aan de kust is het redelijk druk, maar in andere regio's is het een stuk rustiger. In totaal is de helft van de plaatsen verhuurd in Zeeland. Vorig jaar was de bezettingsgraad met Pinksteren 90%. Vooral Walcheren en Schouwen-Duiveland zijn dit weekend populair. Noord-Beveland en Zeeuws-Vlaanderen blijven achter. Dat het aan de Zeeuws-Vlaamse kust rustiger is, komt door de gesloten grens met België. En om de stroom dagjesmensen beter te verspreiden, zou een tolvrije tunnel kunnen helpen, volgens de VVV. En zo bent u weer helemaal bijgepraat. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk altijd terecht op onze site en app. Maak er nog een mooie avond van.